van harte welkom op ons sprookjesachtige plekje hier midden op Rotstergaast. We hebben hier een Iependij, of tenminste een Iependij, we doen onze kleine buiten. En we hebben een heel soort mensen die hebben uitnodigen die dat moment maar eens beleven maaien. Voor degenen die mij nog niet kennen, mijn naam is Bart Holtrop. Ik ben samen met mijn vrouw en eigenlijk iedereen die helpt en onze zoon en de dieren zijn wij boer Bart. Dit is mijn vrouw Rianne. Hoi. Je maakt je er wel een gigantische happening van. We willen gewoon heel graag laten zien wat we doen. En het voelt gewoon heel warm als er een heel soort mensen daar interesse in hebben. Daar worden we echt heel erg blij van. Die geeft mijn Facebookpagina, kan je hier alles live volgen en dat is wel heel erg grappig. Ja. En drones? Komen twee jongens met drones om een beter beeld te gaan hoe die kleine buiten te gaan. Maar eigenlijk ben je een soort Facebook-boer. Nou, ja, eigenlijk wel. Maar dat is natuurlijk wel een beetje van onze generatie. Facebook en Twitter. En dat is natuurlijk wel een heel mooi medium om je kenbaar te maken van wat doen wij nou eigenlijk hier. Mike Dijk nog interviewen. En dan die staan naast mijn vrouw. Oh zo, ja. Ook, oké. Ja. Nou ben ik de razende reporter van Omroep Friesland. Hoi Janko. Hoi, Bart. We kijken naar buiten. Ja. Wat vies ervan? Nou, wat ik ervan vind, ik dacht, ik hier verwacht dat er stel de boeren, mijn knakkers, mijn vieze lezen en mijn sfeer check. Maar dit is gewoon een heel Facebook live event, is dit. Ja. Dat is verbaasd. Ja. Het is hip, hè? Ik vind het fascinerend. Ja, nou, als ik weer begonnen, het is natuurlijk ook een heel soort meest maar het boerenleven is hip. Ja, precies. Dat is het. Dat is die man in hippe leesjes. Ja, mami mooi overal. Ja. Ja. Het hoeft niet meer rooien zoals vroeger. Nee, blijkbaar. Was er nou letterlijk boer weer, Janko? Nou, dat is wel wat, ja, ik ben er ongeschikt voor. Maar ik werk dus voor de heer. Ja. Dus ik heb mijn hele leven, wanneer ik op een boerderij heb ik altijd van die oude mansjes. Dus dat is mijn beeld van... Een boer? Ja. Oh, Maar, dan en dan moeten kom we ik hier. wel al werken dus, ja. Ja. Nee, maar ja, ik vind het heel leuk wat je doet. Maria en Gos zijn jullie de heren om 2017 te openen. Hey!